Welkom bij Extra Journaal, nieuws uit Curaçao, vers van de pers. En dit is het nieuws van vandaag. De 10 verschillende vakbonden, verenigd in Solidaridad Sindical, gaan vanmiddag om 6 uur beginnen met hun acties. Daarmee willen ze de regering dwingen de aangekondigde bezuinigingsmaatregelen in te trekken. Het gaat de vakbonden onder meer om het verhogen van de OB en het bijna verdubbelen van de afvalstoffenheffing. Gisteren overlegden vertegenwoordigers van de vakbonden met minister-president Ruggenaat en minister van Financiën Gijs Berta, maar het gesprek leverde uiteindelijk niets op. Niet alle vakbonden staan achter de acties van Solidaridad Sindical. Edward Sint-Jacobs, voorzitter van de Centrale Vakbondsorganisatie SSK, zegt vandaag in de Extra dat acties alleen gerechtvaardigd zijn als alle andere onderhandelingen zijn mislukt. Hij werkt momenteel aan een brief met een voorstel voor alternatieven voor de aangekondigde bezuinigingsmaatregelen van de regering. Volgens hem is er nog veel ruimte voor onderhandelingen en wil hij nog niet overstappen op acties. Er lijkt een grote fraude ontdekt bij het departement SSO, dat staat voor Shared Services Organisatie, en dat valt onder het ministerie van Planning, Bestuur en Dienstverlening van minister Armin Conquet. 2 hoofden van administratie zijn afgelopen week naar huis gestuurd en het personeel is geïnformeerd dat er onderzoek wordt gedaan. Het zal onder meer gaan om mensen die al lang zijn overleden maar nog steeds verschillende betalingen krijgen en over het overmaken van toelages aan mensen die daar geen recht op hebben. Dankzij snel handelen van de brandweer is een monumentaal pand in de Hoogstraat dit weekend bewaard gebleven. Er was brand uitgebroken en de brandweer was snel ter plaatse en wist het hele pand veilig te stellen. Momenteel wordt onderzocht wat de oorzaak is geweest van de brand. Bij een verkeersongeluk op Bonaire is dit weekend een 25-jarige man omgekomen. Hij raakte met zijn auto van de kant van de weg en sloeg over de kop. De man overleed ter plekke. Een 14-jarige die ook in de auto zat, ligt momenteel zwaar gewond in het ziekenhuis. Het is de eerste verkeersdode van het jaar op Bonaire. De honkballers van de Liga Paribas zijn weer teruggekeerd op Curaçao. Ze hebben gespeeld in Williamsport tijdens de wereldkampioenschappen voor de Little League. Daarbij wonnen ze alle wedstrijden behalve de finale. Tegen Hawaii werd het 11-0 voor de Amerikanen. Niettemin een goed resultaat voor onze honkballers die gisteren uitgebreid werden opgevangen op de luchthaven Hato. Veel mensen zijn geschokt in Amerika door het vele geweld van de afgelopen dagen. In El Paso en Dayton waren 2 grote schietpartijen die heel veel aandacht hebben gekregen. Maar alles bij elkaar opgeteld zijn er de afgelopen dagen 4 incidenten geweest waarbij meerdere mensen werden doodgeschoten. Het gaat dus om voor mass shooting zoals dat in Amerika heet. Mensen zijn bang en de discussie over het vuurwapenbezit is weer hoog opgeleid. Dit was Extra Journaal met nieuws uit Curaçao in het Nederlands elke doordeweekse dag. Tot de volgende keer.